Welcome, KREEFT. It is the month van Februari. It is the month van Liefde. It is the month van Venus. Dus Venus is the energy van liefde. Dus Valentine's, it is wel altijd. February is the month van Venus. Venus is the planet van liefde. Okay? Now, in the year 2022, this month, heb je mee te maken met een corporation institution. Dus heleboel problemen op werk, project, ondernemer. Touwmoment, oké? Dus we gaan even kijken. Wanneer we kijken de liefde, jullie gaan tot elkaar als je bent met een ram, een stier of een leeuw. Deze mensen, je gaat tot elkaar, je gaat scheiding nemen, oké? Problematische situatie met een stierman in het buitenland. Een stierman komt achter dat jullie KREEFT hebben iets gedaan. Verdriet voor deze stierman, omdat deze stierman recognize een heleboel problemen. Dus misschien je bent getrouwd met een buitenlandse stierman en je komt achter een heleboel geheim van deze buitenlandse stierman. Een tweeling gaat even laten zien dat die is dankbaar en gaat even aan jou even laten zeggen, zullen wij een kopje koffie gaan drinken, dat soort van ding. Gezond relatie, gezond choice, gezond relatie is hier. Sommige van jullie is op zoek naar meer gezond relatie, geen one night stand, dat soort van ding. Je wil een echte relatie. Een heleboel van jullie recognize dat een KREEFT man en een tweeling had een heleboel vriendinnen. Oké, dus deze zijn getrouwde mannen. Die hebben helemaal jonge meisjes, dat soort van ding. Je komt daarachter. Oké. Cupid. Heleboel van jullie komen achter dat daar was, so it says, a weegschaal. Zijn hart ligt bij een maag. Dat soort van ding. Een waterman. Zijn hart ligt bij een scorpion. En jullie komen daarachter. Dus we gaan even kijken. Problematische situatie als je bent getrouwd met een ram. Je gaat uit elkaar. This is een problematische situatie. Omdat je man is in een heleboel problemen. Financial problemen. Je man heb je in een heleboel problemen gebracht. Om uit de problemen te komen. Je gaat scheiden van je man. Zodra je pakt de problemen niet op. Vrienden en kennis. Je krijgt om te horen. En je recognize dat vrienden en kennis was jaloers over jou. Hele kletsen achter je rug. Je wordt gestoken in je rug door vrienden en kennis. Door jaloezie. Problematische situatie voor een stierman. Verdriet voor een stierman. Een stierman die een eind komt voor een stierman, omdat mensen recognize dat een stierman is te ver gegaan om iets te doen dat was niet door de bocht. En hebben een heleboel probleem voor jullie KREEFT opgeleven. Dus een stierman is echt boos hierom. Dan zien wij een situatie waar de rechter beschermt het kind. Dus de scheiden tussen jullie KREEFT en een stier, de rechter gaat het kind kiezen en beschermt deze kind. Oké, dus de rechtszaak is nou begonnen met een situatie met het kind, wie de kind en hoe dat gaat. En dat is dat jullie krijgen bescherming van je kind. Dan zien wij dat een tweeling gaat heleboel geld hebben gaan verdiend. Vanwege dat een maag hebben een tweeling opgelegd, een heleboel geld. Mensen nou komen achter. Ik ken de werking van jullie KREEFT van de maag om een tweeling een heleboel geld op te leggen. En nu de tweeling gaat het geld wel terugkrijgen. Boosheid voor de boodschatter. Boodschatter is zeer boos op jullie KREEFT. Jullie KREEFT op de workvloer. Een boodschatter is echt boos op wat jullie KREEFT heeft gedaan. En nou, een boodschatter moet nou even gaan kijken hoe
moet ze nou een problematische situatie gaan oplossen. Vanwege dat haar boodschap te recognize dat jullie kreef er too ver gegaan. Beoordelen en groot beoordelen voor een scorpion en een maag. Groot beoordelen voor een tweeling. Nou, de scorpion en de maag en de tweeling kunnen zus, broer, dat soort van situatie. En het kan gebeuren dat er iets gedaan dat was niet door de boek. Een heleboel mensen gaat nou op te komen. Een groot beoordeling aan jullie scorpion. En een vis gaat jullie scorpion opgeven. En vertel dat jullie vis was daar achter een situatie. Voor sommige van jullie, een maag en een scorpion gaat even vertellen aan jullie kreef iets dat is gebeurd. Een weeskal wil een nieuw start met jullie en jullie zijn hier niet open. Je vertrouwt de weeskal niet en vanaf daar besloot je nee, oké? Dus deze weeskal wil een nieuw start. Dus weeskal wil gaan communiceren met jullie. Maar jullie kreeg is zoiets als nee, het is goed, ik vind het prima, laat het even, ik ga hier niet meer tussenin. Oké? Jullie kreeg had some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd, dat was niet gebaseerd op feiten, mensen nou komen achter. And now jullie kreef zijn in some sort of a problematic situatie. Er is een groot onderzoek omdat, en dit is mensen in authority, gaat een groot onderzoek kijken om iets wat is gebeurd. En hoe een maag heeft een heleboel geld kunnen krijgen. En hoe een maag, waar ging de geld of waar komt de geld van? Want een maag en een tweeling had een heleboel geld kunnen verdiend. En hoe is dat geweest? Dus ik zie, dit is inzicht, dus dit is inzicht van overheid instellingen gaat acten. Even gaan onderzoek aan jullie kreef gaan doen. Van some soort of, er is zoiets als jullie kreef samen met de stier en een maak heb dingen gedaan dat was niet door de boek. En een groot onderzoek komt op je bedrijf. Of komt op jullie. Dat je hebt collaboreerd. Dus als je kreef zakenman, je bent in problemen. En de problemen is gecreëerd door een ram. Either this is a co-worker, a collega of a zakenpartner. Hier is een groot probleem. Jullie kreeg gaat besloten om een eind to some sort of a contractual overeenkomst wat een ram heeft te beëindigen. Dus ik zie dat jullie kreeg en je partners gaat even kijken dat we moeten best wel een ram omslagen voor wat deze ram heeft gedaan, omdat het gaat later effect op onze bedrijven, omdat deze situatie waar een ram is te ver gegaan. En ik zie dat jullie crave managers gaat even besloten samen dat een ram worden ontslagen. Oké? En on the person that wordt ontslagen is a scorpion and a waterman mensen, een tweeling of een weeskal. Een weeskalvrouw en een scorpion wordt ontslagen. Mensen gaan even recognize dat deze mensen hadden allemaal gecollaboreerd. En die dingen, dat hebben effecten op je bedrijf of op je leven. En direct ontslagen voor een ram en een tweelingvrouw en een scorpion. The end voor een Leo, a tower moment is hier Mars in Leo. Een maagman gaat een Leo-vrouw opgeven. En deze maagman besluit deze Leo-vrouw op te geven. Omdat deze maagman is achtergekomen dat deze Leo-vrouw was niet eerlijk en oprecht. En deze maagman recognize dat deze Leo-vrouw had heleboel brand in de vuur. Deze man recognize dat deze Leo-vrouw had een heleboel manier en mensen dat ze zag. En gebruik hem om even iets te krijgen. En deze maakman gaat soms wat we aanvragen
nou intrekken wat hij had gecreëerd voor een Leo-vrouw. Dus een heleboel jaloezie. Mensen gaan nou recognize dat je kennis, je vrienden en kennis, er was heleboel jaloezie. En ik zie verdriet. Verdriet voor een steerman, want een steerman gaat even recognize dat coworkers en collaboreren. Teken sommige van jullie, of sommige van jullie was niet van op de hoogte over vrienden en coworkers dat creëert chaos in your world. En het eind komt nou, oké? Omdat mensen recognize dat mens had te ver gegaan en had creëert heleboel chaos. De management was niet van op de hoogte en nou recognize wat is gespeeld. Ik zie dat de rechter gaat keihard op een steerman in een corporation institution. Deze steerman kan een buitenlandse steerman. De rechter gaat keihard op deze persoon voor iets wat ze hebben gedaan. Dat was niet door de bocht van de Nederlandse wet. Oké? En vandaar de rechter komt keihard op deze man. Het is definitely een steerman. Vanwege dat de rechter komt terug, ook in de tweede huis van de steer. Dat is een steerzakenman, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En de rechter komt keihard. Er is een groot rechtszaak rond een steerman en iets wat de steerman heeft gedaan. Dat hij had te ver gegaan om iets te doen dat was niet vanwege de Nederlandse wet. Heleboel van jullie dat hebben een kind dat is een steer wordt beschermd door de wet. Omdat dat was some sort of a misbruik dat was creëerd rond de kind. Je huis en werk, daar ligt je geld. Je geld ligt in de zesde huis. De zesde huis is over werk en career. En is in je dagelijkse leven. Ik heb een situatie waar jullie proberen een huis. Je hebt heel veel in een huis in gestopt. Nou, dat is waar alle je finance en je geld is. Sommige van jullie dat het gecollaboreerd met een maak om een tweeling op te lichten, heleboel geld. De tweeling gaat het geld even terugkrijgen. Dan we zien boosheid. Boosheid van Elia en een boodschap. Elia en een boodschap is zeer boos tegen jullie. Kreef op de workfloor. Elia en een boodschap recognize dat jullie kreef had iets gelaten, te ver gegaan. En een boodschap en een kreef is zeer boos dat jullie kreef had niet maatregels genomen voordat een situatie is uit de hand geweest. Omdat nou mensen nou recognize en zitten te vragen, had jullie kreefboss geweten over wat was aan de hand en had niks gezegd of had jij daar ook meegewerkt aan. Dus dit is een situatie waar een Leo en een boodschatter is nou boos over jullie kreef om erachter te komen dat jullie kreef had laten iets te ver gegaan waar het bedrijf kunnen in problemen komen. Het eind is hier voor een scorpion en een maag. Beoordelen op een scorpion en een maag. Beoordelen op jullie kreef. Jullie kreef dat had gecollaboreerd met een tweeling, een scorpion en een maag. Direct ontslager. Problematische situatie als je hebt scorpion maken en vis als familielid. Problematische situatie, het wordt uit de hand gelopen en het eind is voor jullie, oké? Omdat een conflict, mensen nou recognize that some sort of a new start dat een weeskal had gekregen, was niet door de protocols, niet door de regels, oké? And so it says, heleboel contractual overeenkomst was creëerd en het was niet door de juiste maatregels. En zo is het mensen krijgen contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op de feit. Mensen nou recognize dat een ram have a fraud gecreëerd. Een ram had gecollaboreerd met een tweeling, een waterman, en heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En nu
een groot onderzoek is hier. Omdat mens is nou van op de hoogte en de overheid is nou van op de hoogte dat soms soort van aanvrager dat jullie had gedaan. De informatie was niet juist. Dus jullie kregen nou een heleboel problematische situaties op te lossen. Niet alleen met collega's, vrienden en kennis, maar ook met overheid. Omdat de overheid nou, dit is de energie van de Waterman House. Waterman is overheid, instelling, institution. Nou krijg data en informatie en zit nou te bekijken de data en informatie. Nou, we zien dat een zakenman wil vooruit gaan. Of sommige van jullie krijgen zakenman wil some soort van nieuwe start. Maar het gaat niet lukken. Waarom? Omdat een groot tower moment is hier. Mensen nou recognize dat waterman vrouw samen met de scorpion hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Deze mensen worden ontslagen op de spot, oké? Problematiek voor een Leo-vrouw. Een Leo-vrouw, een huge tower moment voor een Leo-vrouw. Mensen recognize dat een Leo-vrouw was ook een deel van deze fraude of deze problematische situatie dat was gecreëerd. En mensen gaan even recognize dat een Leo-vrouw had een heleboel jaloezie dat was aan de gang. En zo is het sommige van jullie. Ja, ik laat het even. Ik moet hier niet meer aan. Dus moeilijkheid voor jullie krijgen samen met de ram over geld. Een heleboel communicatie komt in dat je vrienden en collega's had je in je rok gestoken. Mensen gaan nou recognize en zien de waarheid over wat is gebeurd. Dat vrienden en collega's had gelegen en bedriegen. Een heleboel van jullie hebben moeilijkheid om uit zo'n soort van problematische situatie uit te komen. De rechter komt keihard op en ik zie een tweeling wint een situatie en ik zie dat een tweeling nou recognize omdat this is Jupiter in de tweelinghuis, de tweeling. Heleboel data en informatie komt uit en mensen gaan even recognize en de rechter gaat recognize dat de tweeling was gebruikt door een boodschap en iets te doen dat was niet door de bocht. Heleboel informatie komt daaruit daarover. Beoordelen en een heleboel mensen komen achter data en informatie. Data en informatie over nieuw contractual overeenkomst dat was creëerd. En mensen recognize dat een tweeling had some sort of a contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op de feiten. Van een situatie. En ik zie dat een maag en een scorpion is nou achtergekomen. En mensen gaat achterkomen en maken een scorpion. How een maken een scorpion had some sort of a contractual overeenkomst gekregen. En een heleboel informatie is nou boven water gekomen. En inzicht is geplaatst op een heleboel documentatie en informatie. So, een nieuwe start dat sommige van jullie kreefman wil krijgen. Het gaat niet lukken. Ik zie dat de maagman gaat jullie kreefteken werken en de maagman gaat een einde. Dat een maagman staat stevig in zijn schoenen. Dat jullie kreeft geen nieuwe start krijgen. Oké, en jullie kreeft staan ook stevig in je schoenen. Teken een situatie waar een probleem dat is zo lang gelopen dat je wil het nou beëindigen en je wil bevrijden van een problematische situatie dat was aan de hand. Dus je gaat jezelf vrijlaten. Waar is de moeilijkheid? Is in de tweede huis met de stier, in de derde huis met de tweeling en op de werkvloer als jullie kreef managers was op zoek of kreef met de ondernemer was op zoek naar een nieuwe start. Het is ja. Heleboel geheim is hier over een maagman. Mensen nou komen en krijgen heleboel geheim over een maagman. Dus een nieuwe start voor een stier is nou even gaan kijken. Want een stier nou komt achter dat het was beter dat hij of zij had
gebalanceerd uit een situatie in plaats van ze hebben het aan jullie kreef achtergelaten. Omdat nou is het niet goed gegaan. En na 10 jaar is de problemen terug op tafel. Mensen in authority or managers got now recognize that there was a heleboel geheim rond een waterman en een weeskal en een tweeling. Een waterman, een weeskal en een tweeling had heleboel geheim en had collaboreerd en deed iets dat was niet door de bocht. Dus kreef in je huis, zit hier, jullie kreef wil een nieuwe start. En jullie kreef is open voor een nieuwe start. Met een nieuw business, maar het gaat niet lukken. Of een nieuwe zaak, het gaat niet lukken. En mensen gaan nou recognize wat een Steenbokman heeft gedaan. Een Steenbokman en een Maagman had collaboreerd. En een Steenbokman en een Ramman hadden gecollaboreerd en hadden zoiets als een heleboel geld verdiend, maar niet juist de juiste weg. Deze mensen hebben gecreëerd contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op de juiste feit van de documentatie en informatie. 6 van zware. Dus nu is zoiets als waterman zit nou om te bekijken some soort van contractual overeenkomst en recognize dat deze contractual overeenkomst was niet gebaseerd op feiten. It is so it says a corporation is a die mensen in de positie, de mensen in de positie is niet ervaren om in de positie. En het is de positie van personal zaak. Dat personal zaak is niet goed ervaren over hoe problematische situatie op te lossen. En dit komt op. Dus kreef, het is moeilijk, maar uiteindelijk jullie kreef gaat samen met samen hier gaan werken, omdat nieuw start in je career gaat even opkomen. Communicatie is nou zeer positief en this is like voor kreef zakenmensen. Oké, kreef zakenmensen, je gaat voor jezelf gaan starten of je gaat even werken als freelancer of zo en daar kom je terug op je voeten. Nogmaals, ik wens jullie een fijne maand. Oké, en geld is geen probleem. Je krijgt waar geld was vermist. Ik zie dat de tweeling had een heleboel geld genomen en dus wordt opgelost. En sommige van jullie moeten een rechtszaak ook betalen. Dat staat daar ook. En voor dat, ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer.